Het Sint Radbouders lijkt in elk geval helemaal ready voor een nieuwe ronde van Jong Junior. En wat een grote groep. Wat 30 ben. Meester, mag ik even vragen, waar binnen de band van Jong Junior? Die ben in het noodlokaal. Noodlokaal? Ja, dat is daar buiten. Oké. Ik heb ze voor. Ja, Sint Radbouders! Tje, lekker. Zo'n enthousiaste groep, ja? En al helemaal in de zande hemel, maar een eigen lied. Hemelplein. Hallo. En ik zit je naast? IJzer IJzinga. IJzer IJzinga, de enige echte. Is dat een goeie mop? Zit ik hier met oudwinners van Boeshield? Waarom kan Einstein geen moeren bouwen? Kimberjoetje, rappelzieten, margrieten en vlees. Ja, Hij hier maar Einstein. Kun je vertellen, Sven, waar gaat het toe? IJzer IJzinga en dat hij heel veel van planeten had en alles. Hij is toen hij in de 20 is hij fusie naar Franeker. Had hij een kamer van de planeten maken. Mick, het is volgens mij best wel bijzonder, want jullie hebben alle drie iets met IJzer IJzinga. Nice, dat is de uitjes. Ik ben nu dicht bij IJzinga zijn huis. Zien huis. En hoe wist dan dat het zien huis is? Omdat er voor ik een standbeeld zit. En liep het Sven een beetje op dat standbeeld? Een bombietje, ja. Wel een beetje, oké, dus ze hebben daar heel goed uitgezocht. Nou, ik heb vroeger dicht bij IJshuizinga wennen. En ik ben nu in de IJshuizinga stritten. Nice, dat ze er uitjes zoals hem, heeft nog meer bij je? Nada. En we moeten bol met powers, jongen. Dat is heel belangrijk. Reinoud hier echt een hele beste sessie met de band. Na het brainstormen kwam hij waarom met een pakkende tekst. En dus tijd om te beginnen met Jong. En Jerris? Maar de power en het volume zitten wel goed. Handig, ja, zo'n grote groep. Maar, zoen als ik wat doen moest kinderen zonder het nederlokaal aan te breken. Het waar weer iets. Ze verstaan weer rust. En we schieten hij alle twijfels van de meester in de put. Wauw, dat is fantastisch. Wat doe je hem dit goed? Kan iemand mij een stukje leren misschien? Ja? Och, we zijn helemaal matchy in de kleuren. Ik heb deze trui. Oké, dus we beginnen met... Lied, ja? En dan... Zo zit het net, ja? En ik zal het je bewijzen. Nou, ik denk dat ik hem heb. Oeh. Ja. Mysterieus. Het waar weer iets. Ze verstaan weer grut. En wij schieten hij alle twijfels van de meester in de put. Van de vrouw die zet. Lekker bezig, Laura. Doe leerst al snel, hè? Ja, applausje! Ja, Willem, 1 keer oefenen en dan ken ik het al. En lieve sterren smekkend in de frigo. Oké, dames, wat is nou het geheim of het ingrediënt om te winnen? Ja, heel veel oefenen en heel veel teamwork. En Jim hebben vorige keer heel goed naitocht hoe je hem clean. Hebben je hem al naitocht hoe dit hier?
We willen een paar sterren waarschijnlijk op ons hoofd en dan met glitters erbij. En ga je met planeetmaatje op het podium? Ja? Ja, zoek ik dan. Dit is een wisseltrofee, ja. En wat is dit? Als je de eerste prijs wint, mag je deze houden. En die moet je maas nu weer inleveren? Ja. Oké, dan moet je hem er nog even ritueel afschiet van nemen dan? Ja, wel hè? En dan zien we je 12 juni!